De vrouwen van volleybalclub Snits spelen voor de tweede jaar weer op het hoogste niveau. Het is een jonge ploeg die in opbouw is. Verlien hier weer een opbouw en leren hier. Dit seizoen met een tussenknieën worden, werd de ploeg de tijd kwijt om te riepjen. Trainer Peter Groenland had er eigen plan van ompakt om de groep verder te brengen. Wij hebben krachttraining gedaan, we hebben kickboksen gedaan, looptraining gedaan. Ja, wij hebben heel hard gewerkt. In de zomer een programma meegekregen, eigenlijk allemaal doorgetraind. De enige routine die in de ploeg ziet, wie is Jacqueline Huiszoon. Maar zij is ophouden. Lokkig Marta Malte de volleybalkriebels weer en nooit ze stoppen wie is er nou weer om. Maar haar 27 jaar brengt zij de nederige routine mooi op de midpositie. Ik ben heel blij dat Marta terug is gekomen. Jacqueline die valt weg als routinier en Marta komt af en toe terug. Ja, daar ben je natuurlijk heel blij mee. Ook de positie waarop ze staat is best een belangrijke positie. En ja, dat is toch lekker dat daar een ervaren iemand staat. En Fenna is ook weer een jaartje ouder, een jaartje wijzer. En ja, zal nog meer een stempel op de wedstrijd kunnen drukken. En dat besef heeft ze ook wel. En dat heeft ze de eerste 2 wedstrijden ook laten zien. Dus die stap heeft zij ook weer gemaakt en kan dus weer een dragende speler gaan worden samen met Marta. Toen ik terugkwam ben ik natuurlijk eigenlijk vrijwel direct een beetje mee gaan trainen. Ja, en dat is eerst dan heel vrijblijvend en ik had ook helemaal niet in mijn hoofd om weer te gaan beginnen. En, ja, gewoon eigenlijk helemaal niet over nagedacht. Maar goed, op een gegeven moment ben je dan een tijdje aan het meetrainen. En dat is toch wel weer heel leuk. En dan willen ze graag dat je er weer bij komt. En nou, toen ben ik gaan kijken of dat mogelijk zou zijn met mijn werk. En nou ja, goed, dat is een beetje zoeken. Maar tot nu toe moet ik zeggen dat het redelijk gaat. En ja, ik vind het spelletje toch nog wel te leuk om er helemaal zonder te moeten. Het seizoen is goed begonnen voor de Snitsers. Een prima wedstrijd om de Supercup die nipt verleen waard. En de eerste competitiewedstrijd Utschien Taurus waard maar 3-2 woen. Maar wat mooi wij nou al verwacht van dit team. Ik schat ons in plek 5. Misschien wel een plekje hoger, 4. Dat we een beetje met Taurus ja, gaan strijden om die plek 4-5. Nou, daar hebben we uit van gewonnen met 3-2. Nou, die komen dan thuis. Dat moet in principe een overwinning zijn. Dan zijn wij ook weer verder. Zij zijn ook weliswaar verder. Maar wij zijn heel erg op de goede weg. We hebben heel veel geïnvesteerd in fysiek. En dat gaat zijn vruchten wel afwerpen de komende tijd. Dan de wedstrijd in Dag uit Dwingelo. In de eerste set had Snits vreemd moeite met deze zwakke ploeg. Hier is het een goeie ongeval. En het is dan de talentvolle Roos van Wijnen die het punt pakt. En daarmee de stand op 22-20 brengt. De serve van Klaske Sikkers. Goeie paas en dan de middenval van Dok. En dat betekent 22-21. Dan mooi Snits het weer op Nijbeziekje om die server om te pakken. Het is Fenna Soinstra die dit hier terugbrengen maar als liedster van de ploeg die het punt pakt. 23-21. Een volsluimers leren paas onderkant van Dok. En dan is het setpoint 24-21. Op een ei Fenna Soinstra. Alweer een minnepaas. Het is onthutsend zwak spul van Dok en zag je het eerste set mooi 24-21 naar de Snitsers. De tweede set wordt pakt mooi duidelijke cijfers 24-13. In de tweede set gaat het weer stroer maar de Snitsers. Ze kunnen net loskomen. Hier het blok van Fenna Soinstra, 9-8. Serve van Marit Tromp, ook een van die jonge talentjes in het Snitser team. En Dok vjocht het dan wel voor elk punt, maar de precisie ontbreekt bij die ploeg. En dan is het de achteroerongeval op Fenna Soinstra. Zie je Jochen. Sprong in de tweede set. Het is tredje over van Snits. Ze komen maar net los. En die gaat mooi in het middenspel van het Sierstander. Het iemensblok van Marta Malta kan er niet aan helpen. En dan is het tredje in Tolbe. Trainer Peter Groenland pept haar vrouw dan nog maar eens op. Want setverlies moet net mooi is in deze ploeg. En het helpt. Dok begint te prutsen. En hier is het Marta Malta die voor het matchpoint zorgt. 24-9. Roos van Wijnen die ons serve benamen in de tweede set voor een protopunten zorgen. Brengt de 3-0 in veilige haven. En zo begint Snits met 2 overwinningen sterk onder competitie. Ja, ik denk het wel. Ja, ik heb eerder gezegd, het is altijd afwachten hoe je uit de voorbereiding komt natuurlijk. Maar ik denk dat het heel goed gegaan is. We hebben Supercup, hebben gewoon een fantastische wedstrijd gespeeld. Wel met ups en downs. En de downs zijn nog wel wat te laag. Maar de ups die waren erg goed. Nou, vorige week tegen Taurus win je toch uit. Laat je wel een puntje liggen, want je had het eerder af kunnen maken. Maar je zet wel weer een goed niveau neer. Ja, en nu pak je ook weer 3 punten. Dus ik denk dat we echt heel tevreden zijn.